Nou, het gaat voorspoedig. We hebben een hele week toch redelijk knap waar, vooral onze buitenactiviteiten, dus daar moeten we net ook klaaien. Nee, want er zit er valt het natuurlijk mee. Het is april. April doet dat wat hij wil, dus het is elke keer weer een gok, hè? Vorig jaar toen werd het vrij koud in april. En Koninginnedag wie een week later. En het is nou Koningsdag, dus we zijn 4 dagen eerder als vorig jaar. En dat houdt in dat de hele feestweek ook een week eerder is. En dan komt bij dat Peerske erin zeer verzeld. Dat jouwt ook weer een extra. Daar moet je ook wat mee doen dan als organisatie. En wat ga je hem daarmee doen? Nou, we hebben in elk geval eerst plak rekening houden met het circuitjes. Ja, daar zit je toch mee rond die dagen. Nou, het tweede Peerske Dag is traditioneel hier in Kolm een PSA-zitje voor de jeugd. En dat is de enige activiteit die eigenlijk een beetje in het wetter vallen is. Net op het moment zelf, maar toen er bijna de tenten daar rond van het ziekersveld, ja, toen ben je verrast door een dikke bui. Wie er dit hier nou echt nog oren dingen bij de Kolmer Katweek dan oors? Er zijn een paar oren dingen. Al tongens die het programma Maestro. Onze braas bent Wilhelmina besteedt dit hier 115 jaar. En die wilden toch graag in de feestweken ook wat doen. En dan hebben ze benaderen. En toen zeiden van ja, het programma Maestro, dat is iets van Avro ook. Daar willen we graag wat in Kolmer in de tent mee doen. Dus kun je met 5 prominente dirigenten voor ons opschalen. En dan zullen wij zien dat we daar mooie jongen bij mij zien. Nou, dat is 10 geslagen. Nou, Joert Koningsdag, de laatste dag van de feestweek. Wat zit er Joert nog op de planning? Nou, Rentje Kas, wij sluiten meestal Koninginnedag of Koningsdag met de braderie. En het matinee in de feesttent. En de rest is voor de Oranjevereniging. Als je eens eventjes het komende jaar in, wat voor activiteiten had de APK nog meer in de planning? Nou, we zijn wel bezig met een zomeractiviteit. Wat dat krijgt, weten we nog net. Het peel zetten, dat is helaas te zielig, mag ik wel stellen. Maar ja, we proberen toch iets weer op te starten. Eigenlijk in de tweede week van de bouwvak. En de drakenbootrace doen we nou voor de tweede keer in successie het Fries kampioenschap. Dit keer het Fries kampioenschap. Omdat we in Greens van Greenzon zitten. En ja, toch ik hopen dat vanuit Griepskerk of Zoutkamp toch teams deze kant op willen komen om mee te varen. Ja, Ieper Fries kampioenschap betekent dat ik enthousiastelingen uit Limburg bijvoorbeeld op je aan kennen. Dat zou best mogelijk werden kennen. We hebben vorig jaar in de 14 kwam Drachten wij. Maar dit, volgens mij ben er nou ook al gewoon die te informeren hebben vanuit Sint-Anna-parochie. Dus ja, we hopen dat het een beetje een olievlek wordt en dat het steeds groter wordt. Ja, Dook is in creativiteit in elk geval kwijt. Je bent nu officieel met de fut om het samen te zeggen. Betekent dat we nog meer activiteiten van Korhelling kunnen verwachten? Nou, dat is net helemaal wier. De gemeente wil graag de activiteiten wat clusteren. En dat houdt in dat er minder activiteiten in Kolm komen moeten. Ja, wat dichterbij moet komen. Maar ja, als je aan de ene kant Kolm Watersportdorp promoten willen en publiek naar Kolm hebben willen, dan zult er toch echt wat te beleven werden moeten in de dorp. Dus daar moeten we nog even met de gemeente oer in de slag. Dus er is nog volop werk voor u. De uitdagingen genoeg voor jou dus? Voor mij wel, ja. Korhellingen bedankt. Ja, tijdje.